Bezoekers van de festival waren met het muziekkorps van de boord hellen. Het houdt aan hoe belangrijk de eilanders het nieuwe gebouw vinden. Onderwijs is voor iedereen belangrijk, maar zeker hier op Vlieland moet het onderwijs goed wezen, goed delzetten worden. Het feit dat we hier nou en het basisonderwijs en het voortzetonderwijs in één gebouw hebben, met de bannenopvang, met het jeugd- en jongerenwerk, met de bibliotheek. Het hele scala zit hier in het ene gebouw. Maar vanzelfs afspraken en het hiezen van de vlaggen waard de jutter officieel openen. Van 0 tot en met 6 janier in de banje te plak. Nou, hier zit dus het voortgezet onderwijs. Alle klassen die hebben hier les. En hier zitten de bijen van de basisschool van groep 7 en 8 en die krijgen hier alle lessen. Er wordt een soort verwachten van de onderlinge gearwerking. Dat je naast het gewoon reguliere onderwijs, dat je daar nog heel veel extra mogelijkheden kunt gaan inzetten. Door kruisbestuivingen, door samen te werken met oudere en jongere kinderen. Door projecten in te zetten. En dat gaan we allemaal uitzoeken, wat voor mogelijkheden daar zijn. Nou, alles is hier, alle voorzieningen bij elkaar en dat houdt een hele mooie samenwerking. Mooi, maar het voortgezet onderwijs, ik maar alle orengebruikers van het gebouw. De investering op het eiland wie het nodig, vooral voor de leefbaarens op Vlieland. Mensen komen in de eerste plaats omdat ze hier werk kunnen vinden. Maar als er geen goed onderwijs is en geen goed gebouw en dat er de middelen niet voldoende zijn, dan zal dat een belemmering kunnen zijn. Dus in die zin is deze school voor het eiland heel belangrijk. De grote winnaar is de jeugd op het eiland. Ik denk dat dit gebouw een zegen is voor de Vlielander jeugd. Ik bedoel, het alle vaardigheden wat je bij een moderne accommodatie van BN hebt willen.